ziet meestal de raken bij je. Ja, dat ben ik, ja. En hoe lang doe je dat al? Ja, commercieel, goede vraag, ik denk een jaar of 4 of zoiets, gok ik. En eigenlijk vooral een stukje, zo stond niet, de rotzooi is gefilmd. Maar vooral een stukje educatie. Het gaat niet goed met de bij, en dan heb ik het niet over die honingbijen, maar over al die andere soorten. De wilde? De wilde, de solitaire bijen. En wie ik erachter kwam, wie het ging op een gegeven moment, kreeg ik de behoefte om het te doen. Ik ga van tevoren die tuinen ontwerpen en aanleggen. En van die insteek ben ik met de bijen in aanraking gekomen. En ja, op een gegeven moment kwam het gaat niet goed met de bij. En iedereen praat erover, neem eens Duits gaat, wat kan ik wel doen? Ik woon in Bezel, niet echt in een grote stad, dus het bereik voor mij is lastig. En ik heb dan mijn vrouw gekozen om naar sociale media voor te gebruiken. Want dan heb ze veel groter bereik in één keer. Dus vooral op Facebook ben ik actief, daar heb ik ruim 9000 volgers op dit moment. En dan probeer ik mensen mee te nemen in de wereld van de imkerie. En dat wordt steeds breder op dit moment, met kippen en varkens, bijen. Op dit moment ben ik bezig met een valkeniersopleiding. Ook nog? Ook nog erbij. Want loop even mij naar onder. Ja. Richting, nou ja, in eerste instantie de bijen. Dan zien wat kiepen uitgebroken. Is dat erg? Dat is normaal. Oh. Weten dat ze nu eten krijgen, daar is het mich zien. Serieus? Heb de kans dat er een paar overheen gaan springen. Kiepen kennen blijkbaar mensen, maar ze gaan ook met een auto. Oh. En normaal gesproken, als ze hier op staan, komen ze met z'n allen aanrennen. En dan willen ze eten hebben. En ze weten hoe wie laden is dan. Maar dat is allemaal toevallig begonnen. Het begon eigenlijk met het Limburgs Museum. Het benaderde mij van een zangers, hij een kunstproject de varkenstractor. Of ik de varkenstractor hier tijdelijk neer zou willen zetten. Ik kreeg 300 vragen, maar ik wist niks van varkens af. Maar ik ga meteen zeggen, ja doen we en daarna zien we wel wie je vaart. Dus die varkens kwamen hier naartoe. En het idee van een varkenstractor is eigenlijk in de boerenzaal op een stukje braadliggend land varkens neer kunnen zetten en die constant verplaatsen. Die varkens doen de grond omspitten, die doen een vuur bereiden. En de boer krijgt een stukje vlees ernaar. En zijn grond weer bewerkt. Dat was eigenlijk het project. En wie ze hier stonden, ik zag de varkens waren alles onderwerken en doen. Nee, want dat is, voor mij is dat ideaal. Die varkens graven de grondgraven af, die houden alles wild graastroed en alles. Daarna zet ik soort in. En dan heb ik daar bloemetjes voor de bijtjes. Dus de varkenstractor bij mij zorgen de varkens eigenlijk voor eten voor de bloemen weer. Uiteindelijk zijn de varkens ook eten voor mij. Nu moet ik zeggen, we hebben een gezin met 3 man, dus ik heb 2 varkens opgegeten. Niet? Nee, ik eet geen vlees, maar dat is echt heel veel wat er vanaf komt. Toen heb ik een samenwerking gezocht met iemand, dat is buitengewone varkens. En die heeft overal door het land de varkens staan. Die hoort ze op, die zorgt voor de verwerking van de varkens. Daar zit met 2 biggen zitten hier. Hallo! Hallo! Daar zit met 2 biggen zitten hier. En dan kan ik weer een team verder. Dus die varkens maken de grond kloor. Nou als die geweest zijn, ze maken het wel heel ongediend kloor. Dus moet ik wel een beetje egaliseren met. Ik heb zo'n mini-tractortje. Ik heb zijn lachgezichten opzetten, ik ben groter als de tractor. Maar dan ga ik het op een gegeven moment maken. Je gaat mij gewoon inzaaien en dan komen er bloempjes. En die bloempjes zijn voor de bijen weer. Dus dat is bijen eten. Wat leuk, het is echt een kringloopje geworden. Het is echt een kringloopje. Zoveel mogelijk kringloop, zoveel mogelijk duurzaam. Maar die varkens hebben één vervelende eigenschap. Oh, niet vervelend. Ze stinken. Nee, ze stinken niet. Ik weet niet of het geweest. Ik hoop dat we er dadelijk even samen heen kunnen lopen. Zo weer. Ja? Maar de varkens hebben de neiging, ze zijn redelijk zindelijk, ze poepen altijd op dezelfde plek. Dus als ik dan die varkens heb gestolen, heb ik één plek die over bemest is, maar de rest is school. Ja. Toen dacht ik moet nog iets hebben wat met dat mest gaat verspreiden. Ja. Naïef als ik ben, dacht ik altijd, als ik zo rond Barneveld ging, dus van die hele grote zandvlaktes, Ja. daar lopen altijd kiepen en die zijn de hele dag een charrelen. Hoi. Goedemorgen. Dus ik dacht, charrelen, die charrelen met de mes overal her. Ik heb kiepen nodig.
Kippen gekocht, zonder enige kennis van kippen weer uiteraard. Kippen neergezet op dat stuk hoe de werkers hebben gestolen. Mooi school stuk. Ik denk dat is precies wat die kippen willen. En de kippen hebben maar één missie in hun leven en dat is ontsnappen en bij dat verse gaas komen. Want hij gooit er voor ze helemaal niks aan. Ik herken het, ja. Dus missie gefaald. Maar toen had ik die kippen, ik denk nou, ik heb ze toch. Ja. Ze waren wel bedoeld voor ook hun eikens te geven. En uiteindelijk, maar goed, dat ze die kiekzo's aan op dit moment. Oh ja, kijk, de haan is even aan de gang. Ja, dat is ze te laat. Ja, dat is nog net te laat, want het... Deze haan heet Trump. Trump. Grab hem bij de pussy. En hij doet de hele dag niks anders dan dat. Oh, nou snap ik ook de naam Shangri-La. Dit is goed, het Shangri-La. Een haan hier, ja. Nee, Trump, dat is bizar. Ik heb 's morgens als laatste eruit. Hij staat zich heel uitgebreid uit te rekken en alles op het truiplank. Op een gegeven moment weg omkijken van, moah. En dan springt hij bovenop de kip. Dan gaat hij van de ene kip naar de andere. Op een gegeven moment is er, weet ik niet, muug of iets. Dan gaat hij poseren, dan gaat hij liggen. En als er weer energie heeft, dan begint Trump weer en dan gaat er zijn rondje weer af. Dus hij doet zijn naam echt eer aan. Ja, hoeveel nakomelingen heeft al op zijn naam? Nog geen. Hij zit nog niet zo heel erg lang eens. Ah, zo. Maar dat is weer een ander verhaal. Verhaal, ik hoop dat je wilt eten. Nee. Nee, ja, hij zit nog niet zo lang. Hij is natuurlijk ook president Aaf. Sindsdien is hij... Och, wat leuk. Het is Donald's pensioenplek, is dit. Hij kan zich gigantisch goed leven. Maar goed, ik was bij de kipjes. Kipjes, de missie was mislukt eigenlijk. Missie mislukt. Dus ja, die beesten roeien groen, dus dan geven ze maar groen. Ja. En toen viel me wel op, verrekt die kippen die horen al het gras en al het onkruid horen ze weg, maar de struikloten ze staan. Ja. Terwijl werkers graven alles uit, kan ik alleen maar grotere plekken geven. Morgen! Doe dankjewel alvast. Toen naar de brievenbus. Super, dankjewel. Toen dacht ik, nou maar wacht eens even, dan krijgt de keeper ook effectief gebroken. Gewoon als gaasmeier. Ik zet de keeper ergens neer, die vreten de school en als de school weg is, verplaats ik ze. En dan zetten ze de werkers toch neer? Nou nee, dit gaat allemaal goed lopen. Hier doen er ook wat bloempjes in, zei je. En dan komen er allemaal bloemen weer. En de struik, ze blijven goed. Ze leveren onder eikens op. Die eikens die verkoop ik hier in de weg. Daarvan kopen we kippenvoer en het mais en alles voor de werkers. Dus het levert niks op. Ja, misschien kunnen we een keer friet rollen, een paar jaar extra, zeg maar. Maar het kost ook niks. En het verzorgt ons wel. Ja. Alleen, ik heb meer gras als dat ik kippen heb. Dus zijn er nog op 2 plaatsen de mobiele kippenhokken bijgekomen. Heb ik gezien, ja. Te zorgen dat we een beetje bij kunnen haaien. Dus ja, het is... Dus dit... Ongewild ging een beetje van bijenboer naar kippenboer en varkensboer en dan blijven we ons ontwikkelen, zeg maar. En kent ze ervan leven inmiddels? Ik heb een vrouw met een goede baan, dat maakt het leven makkelijker. Oké. Maar ja, dat wil hij spiert. Zo is een keer mijn spiert dus. Ja, maar het gaat steeds beter. Maar nogmaals, ik doe heel veel richting voorlichting. Ja. Dat geldt ook door bedrijven toe, voorlichting. Mensen kunnen hier in de bijenkast adopteren. Dat geeft financiële mogelijkheden. Ik heb bijvoorbeeld op vakantiepark de Lomberbergen of van camping in Maasbree. Daar heb ik bijenkasten staan, daar krijg ik een vergoeding voor. Dan moet ik dan elke week naartoe. Om door mijn imkerding te doen, zeg maar. En ondertussen de mensen zoveel mogelijk te vertellen over de bijen en het belang van de bijen vooral. Dat is echt een man met een missie, best. Ja. Nee, verwacht ik dat het pas op mijn 50ste zou weren. Maar ja. Want als ze nou kijkt naar deze tijd, dit was eigenlijk hovenier of tuinontwerper, hovenier. Tuinontwerper, hovenier. Ja, die beleven nou golden tijden. Ja, klopt. Ja. Als ze geen speed, dat ze... Ik heb financieel de slechtste keuze in mijn leven gemaakt, maar moreel gezien de beste keuze in mijn leven. Als ik zie hoeveel mensen hier dagelijks lopen, op een gegeven moment zeker in de coronatijd, zo dan denk ik iedereen toes. Hoeveel mensen hier rondlopen en genieten van alles, dat is al fantastisch. Ja. Met mijn pagina op Facebook hoor ik toch regelmatig van mensen van, goh, ik heb het nooit geweten. Nu ik dat weet, ik zorg dat die metselbiekers blijven zitten. Ik zorg voor insectenhotelletjes, ik zorg voor bloempjes. Ik ben geen wereldveranger, maar ik maak wel druppeltjes. En dan denk ik van, dit is die stolen plaat, ik kan nu uit de afkoelen, maar als er genoeg druppels komen, verandert het misschien ook het. Ja. En dat is inderdaad mijn missie. En kijk, ik heb een zoon, die wordt morgen 14 jaar. Proficiat alvast. Dankjewel.
Dus ik begon ermee, wie hij op een gegeven jaar of 6 was. Dat ik op een gegeven moment wel voor mezelf het gevoel kreeg van, nou, wat voor een wereld laat ik achter voor hem, laten we achter voor hem eigenlijk. Ja. En als je dan verder gaat verdiepen in de wereld van de bij, hè, vroeger als biologie, daar is op een gegeven moment die piramide hè, van voedsel. En bovenop stond de minsurken, het werd allemaal steeds kleiner. En onderop stonden die insecten en alles. Maar die insecten, dat is onze basis. En die insecten zijn weggevallen. 70% van die insecten zijn verdwenen op dit moment. Die keten, die gaat langzaam maar zeker begint die in te storten. Dus er gewoon straks tekorten ontstaan aan voedsel, aan bloemen en alles. We gaan niet doen van de honger. Hè. Ik bedoel, Albert Einstein heeft gezegd binnen 3 jaar. We hebben mais, we hebben ries. Er zal wel eten zijn. Maar het leven zal nooit meer zo leuk zijn. De natuur zal nooit meer zo mooi zijn. Ja. En de verdere gevolgen, maar goed, dat is wel een heel onzwoer onderwerp. Er ontstaan wel voedseltekorten. En door het voorzichtig zeggen, door is de wereld nog nooit mooier van geworden. En we kennen het nu veranderen, we kennen het tegen gewoon. Dus we hebben die kans op dit moment. Maar het moet dan wel gebeuren. Ja. En ik doe wat ik kan. Die Duits was de kind. En ik vind het ook enorm leuk en tegelijkertijd bewonderenswaardig. Dat sticht dat met vallen en opstaan dus met een soort van, met alle respect hier, kinderlijke naïviteit. Als ze zegt van, ja ik begin met kiepen, ja ik wist niks van kiepen en dan gewoon er wat dingen mis en zo. Maar de best zelf best ze ook op een ontdekkingsreis. Ja, zeker. In plaats van dat ze van tevoren al alle kennis in huis haalt. Mijn vroegere buurman, moet er nog vaak om lachen nou. Dan ging ik gewoon en dan zei wat ga je met de vuurtuin doen. Toen zocht ik een ganz ander iets. En toen heb ik gezegd, als het mij gelijk zit er een vangrail neer en ik asfalteer hem zwart, zeg maar. Dat moet er vanaf. Dat is wie ik erin sting. En ondertussen ben ik veranderd dat ik nu op een gegeven moment vol passie stond te vertellen over dat metselbiek, wat er een geetje is en vullen en alles. Dus het is het is een mooie ontwikkeling van het leven. De ontwikkelt zich in het leven. Ja. En dan hebben ze keuzes wat ze thuis gisteren mee of blijft ze erin. Of gaat zich er tegen verzetten of wat dan ook. Het was kei spannend als je een goed lopend bedrijf hebt, om goed met een goed lopend bedrijf te staken. Want dat Duits gaat normaal mens eigenlijk. En dat bedrijf was zich net heel positief ontwikkelen verder. Om dan toch te zeggen, nee ik stop ermee, want dat gaat alleen maar om het geld, maar er is meer dan geld alleen.